al erin, ik zie het al. Nou, goedemorgen, goedemiddag, goedenavond. Mijn naam is Nathaniel Welleman. Ik ben hier met... Gili Leona, we zitten er weer. Vandaag is aftrap! Vandaag is de officiële aftrap, ja. We Aftrap, zijn de catacombe ja. uitgekomen en Ja. het is nu... we gaan gelijk vooruit spelen. Vooruit spelen, man. Maar in ieder geval, Heerlijk. keer dat ze achteruit spelen, gaan wij nu Vooruit spelen. Dilanti. Juist, indribbelen. Waar gaan we het over hebben in de beginfase? Nou, ik denk we beginnen gewoon gelijk met het Nederlandse elftal. We zijn gegeten. Of ja, ik ben gegeten op TikTok, bro. Gechopt. Wat? Gegeten. Maar los van dat, wat waren de reacties over het algemeen? Over Ja, waarschijnlijk was het best wel goed, man. Waarschijnlijk. Ja, best wel goed. Ik zag best wel veel interactie. Ja, Ik vond het super lauw. ja, heb ik ook. Shout-out naar iedereen die toch gewoon even zijn mening heeft gegeven. Sideline. Oh ja, we zijn gesponsord. Ja, maar kijk, ze hebben zelfs Atties gezet vandaag. Ja, man. Maar Dus ja, je dat hebt is nog wel. niks gekregen van wat je vroeg. Ik heb nog niks gekregen. Ik ben hier nog steeds in mijn thuiskleren. Vorige week heb je me genaaid een beetje, man. Hoezo? Ja, ik wilde dat ook echt wel zeggen. Bro, we gingen een pilot schieten. Jij komt hier, Daily Paper, dit, dat is zo. Nu, ik zie al die dingen krijgen views. Ik zit daar als een junkie. Ik was niet bij de kapper geweest. Ja, je voorbedacht de raden dit. Hè? Ja, hè? Ja? Nee, man. Nee, eigenlijk niet, man. Eigenlijk niet. Het is gewoon... Is gewoon wat. Ik zeg geen jouw pilot, neefie. Maar zo ga ik door het leven, man, bro. Oh, lekker. Kijk, zie je niet pak je wishine nog mee. Oké, no spanko. Maar ik hoor je, man. Maar ik hoor je, Lekker, want man. je zei laatst Ik al ben van, die hey. tune, zeg maar, in die team. No spanko, ik hoor je luid. Ik hoor je luid, man, neefie. Vandaag weer frissies, hè? We mogen niet klaar. Sponsor bij Timba. Nou, kijk, zie je, je maakt pampen. Je maakt pampen. Ik heb niet voor niks op voor. Je weet toch? Nee, maar ik zeg niks. Chitori. In ieder geval, ja man. Ik was geen... Ja, je doet geen research. Dit, dat. Oh. Emeka was net geblesseerd geraakt. En we hebben een spits nodig sinds EK. Sinds EK hadden we al een spits nodig, want Memphis zit helemaal geen moer in EK. Snap je? Dus we hadden sinds toen al een spits nodig. En sinds toen was die man al een beetje onderdrukt. Dus... Wel lullig dat Max dan geblesseerd raakt in die... Hey! Maxi! Ja. Het was Training. Eerste training was dat, hè? Sniffelstage, ik zei het nog, man. Ja, vervelend. Dus je hebt die man genaaid een beetje. Nee, nee. Jinx. Maar Jinx, ja. Kom het de spanning, die blessure? Dat weet ik veel. Ik weet niet eens wat hij heeft. Zie je dus weer die research. Nee, Lies. Lies? Annelies. Annelies. Lies. Broja. Broja. Nee, broja, man. Maar het schijnt dat hij echt heel lang uit de relatie gaat zijn. Dus AZ is ook niet blij, man. Dus wordt een dingetje. Ja, Nee, ze wordt hebben- helemaal niks. Ze hebben, ja, voor AZ dan, ze hebben dingen. Ze banken hem toch. Dus ja, dat is het. Is het een Tory? Als een van je sterkste punten zijn, ja, dan wordt het lastig om in te vallen als je blessed bent. Nou, wordt niet zoveel, denk ik. Ze hebben gewonnen van Finland. Was geen, wat je zei net, chips. Nee. Voor de Finland was vandaag. Malta. Oh ja, Malta. Sorry. Ja, man, Malta. Ik moest training geven, ik zag dat ze qua cijfers oké, maar ik hoorde het spel was niet. Bro, Nederlandse bullshit, nee. We doen altijd alsof we hier toch de beste voetbal hebben. heb Het je- moet veel beter. Dit, dat. Broer, als je 4-0 van Malta wint, is prima. Ik zie Frankrijk 2-1 winnen van kleine teams. Ik zie Spanje 2-0 winnen van Georgië. Snap je wat ik bedoel? Dus, Misschien Nederlanders verwachten gelijk dubbele cijfers. Dan, van wie? Waarom? Waarom? Je hebt geen eens een spits. Je speelde met Woutje. Je speelde met Woutje. Woutje, je boy. Hey, mijn maatje. Dat is gewoon boos voor een penalty, hoorde ik. Ja, maar wie ben je, Woutje? Shout-out naar Woutje. Wel Shout-out naar gretig, wel Woutje. gretig. Goed gedaan. Goed gedaan. Zijn goal was afgepakt, broer. Ja, je hebt zo je best gedaan. En dan wordt je goal afgepakt, man. Junta. Wie moet de penalty opnemen? Memphis neemt gewoon pingel. Nu heb je gezien Cody. Bro, de eerste man op de wedstrijdformulier is Virgil van Dijk. Tweede man is Memphis Depay. Derde is Cody Gakpo. Vierde, Frenkie de Jong. Dus in die pingels moet je even daar gaan kijken. Wie speelt voorin? Misschien bepalen hun dat zelf ook onderling. Tijdens game. Ja, maar bro, Gewoon even wanneer kijken Memphis of- speelt, niemand komt niet eens naar die bal lopen. En, Wout. nee, maar Woutje dacht zeg maar van, ai, Memmi speelt niet. Ik ben voor Memmi nou. Dus ik neem hem. Niet. Cody Gakpo, jongen. Liverpool, linksbuiten, basis. Laat die maar met rust, bro. Ik hoor je. Je bent Chimboy. Ja, toch, je bent Chimboy. Ja, ik hoor je. Tweede game, wat was beter of slechter? Vandaag was gewoon goed. Was gewoon super, was gewoon goed. Ja, bro. Finland ook super dom. Met 5 verdedigers spelen tegen Nederland. Waar ga je naartoe? Waar ga je naartoe? Die 5 verdedigers, als je het niet aanvallend gebruikt,
Bro, is suicide. Ja, correct. Is suicide. Dus Je zet 5 man naast elkaar. Want ik begreep, Malta ging nog soort van proberen gewoon Nee, maar op Skita gewoon... we gaan juist, wat gewoon druk proberen. zetten. Ja. En daarom, je weet toch, Nederlanders van ja, dat kan toch. Hoezo niet? Dus spelen toch ook voetbal, bro? Je weet toch, vaker. Het is toch ook hun junta? Je moet gewoon winnen. En je wint 4-0. Klaar. Het is niet, het moet niet zo perfect allemaal. Snap je wat ik bedoel? Uiteindelijk, Polen uit is die Tory. Toch? Nederlands elftal. Bro, Nederland, deze pool, Ja. het gaat nergens over. Snap je? Als je deze pool niet uitkomt als nummer 1, dan heb je ook niks te zoeken op het WK. Zuivere koffie. Snap je? Dus... Oké. Wat hebben we nog meer? Ja, Nederland, wil je dat een beetje zo... Hey, nee, ja. Ik denk niet dat het zeg maar echt vanuit onze podcast was gekomen. Maar het was wel een beetje in die week. Een maatje van de ED. Hoe heet hij? Ik ben zijn naam vergeten. Maarten Wijfels. Maarten! AD. Maarten. Shout-out naar Maarten, man. Super lauwe podcast in de ochtend altijd. AD, Toch? ja. AD. AD podcast. Ik zag zeg maar dat hij een beetje zeg maar, erop in ging haken over dat racisme. Ook Koeman vragen. Van ja, Hoe zit het nou? je weet toch, wat vind je daarvan? En Koeman zei ook van, je weet toch, ik kan daar niks mee. En ik begrijp dat. Ik begrijp dat enigszins, want ik wilde het ook niet gelijk daar plaatsen. Maar het is wat leeft tussen de mensen, bro. Je weet toch, het is wat leeft tussen de mensen. En de mensen, er zijn heel veel mensen die dat gelijk denken. Snap je wat ik bedoel? Maar ja, het is ook moeilijk om zulke dingen niet te denken. Want als je bijvoorbeeld even een foto post bij Ons Oranje. En je ziet de type Met Memphis, Virgil, Cody. Timber. Weet je toch? dat soort dingen. Laten we zeggen, als De Jong niet op die foto is, dan zijn die reacties ook niet de lauwste reacties. Snap je wat ik bedoel? Is vaker dus- voorgekomen. Dus shout-out naar Maarten, maar ik zou het lauw vinden als Maarten ook op zulke dingen let. En dan ook zulke dingen zeg maar aanspreekt. Snap je? Want dan vind ik dat je ook eerlijk bezig bent. Mooi verwoord. Snap je? Verwoord. Mag gezegd worden, man. Ja, man. Nee, maar daarom, het is gewoon een podcast, Libby. Iedereen zegt wat ze denken Ja, en vinden. je hoeft het er niet altijd mee eens te zijn. Dus Snap je? Ja, Het is toch? gewoon wat wij vinden, wat we Ja. denken. Ja. En, wij spreken dat uit. Ja. Moet trouwens ook zeggen, ik heb ook echt qua reacties dat we ook gewoon cool, gewoon los van... Wat? Key voetbal. of fly? Nee. Oh, nee, ik Gewoon dacht fly, even man. grappen maken tussendoor. Even Ja, een grapje hier en daar. gewoon nuchter. Palmboom hier. Palmboompie. daar. Zijlijn, Gigi, joh. Sam. Nee, maar ook ook gezegd ja, worden. dat je me had genaaid vorige week met je dress. Ja, een spannetje, Tori. Ja, maar het is gewoon nuchter, toch? Ja, we zijn gewoon normale boys. We weten toevallig iets meer over voetbal. Sommigen denken dat ze meer weten, maar goed. Mag ook. Altijd. Maar ja, ik ga niet iets zeggen wat ik niet heb gezien op tv, zeg maar. Ja. Snap je wat ik bedoel? Ja, tenzij mensen een andere kijkdrop hebben. Snap je? Dus, ja man. Maar goed, laten we het doorpakken. Kio, Cabo. Cabo. Kaap de Verde. Je laat die Tori liggen, neef. Hey, ik zeg je eerlijk, man. Je laat die Tori liggen. Waar gaan we beginnen? Gaan we naar Cabo, sowieso. Ik moet zeggen, ik heb mooie dingen gezien bij Mayens. Dat de ESPN daar was en gezelligheid. Ja, Tranga, ESPN man. was daar. Tranga, man. Gerson Ribeiro en zo. Mooie interviews. Alleen ja, als ze deze hadden gepakt, waren ze er, man. Shit. Oké. 3-3, 3-3, man. man. Libië. Libië. Ik ken iedereen van Libië, bro. Weet je wat ik wel lauw vind? En ik wilde dat ook graag erbij zeggen. Dit was de eerste wedstrijd zeg maar, dat ik dan van Cabo heb gekeken. Ja, En ze spelen gewoon lauw voetbal. Ze spelen super lauw leuke voetbal. spelers. Ja, Leuke spelers. Maar één iemand wil ik uitlichten. Montero. Jamiro. Bro, weet je hoe lauw ik het vond om die man te zien? Jamiro Montero. Voor het eerst dat ik die man heb gezien was bij je Zwarte Pijl toernooi. Taaia's geleden toen Unique kwam met een Ja, team. met een team, ja. Hij was nog niet eens prof. Hij was een ching boy, bro. Maar toen zag je al... Maar toen zag je al, zeg maar, dus tussen teams met Elia, bro. Klopt, al die boys. Snap je? Dus, en zag ik hem en ik ging die game maar kijken. Van, Noshban Cabo kan je toch WK gaan, dus ik ga die game maar kijken. En ik zie die man gewoon domineren op middenveld. En ja, het was wel een kippenvel momentje. Ik dacht van, je toch lauw om te zien, man. Dus shout-out naar, niet dat hij mij kent of zo, maar shout-out naar hem. Nee, 100%, shout-out naar hem. Ik vond het echt gewoon lauw, Kreeg je zeg maar. om te daardoor een zien. andere kijk op Cabo? Of heb je toch zoiets van... Nee, kijk, sowieso gun ik Cabo nu evenveel als alle andere landen die... Eilanden en landen die, zeg WK maar... kunnen halen. Ja, die WK kunnen halen en die allemaal gewoon van Nederland zijn. Snap je? Dus, want nu Rotterdam Noord,
West, Zuid, Oost. Broer. Iedereen kan WK halen nu. Snap je wat ik bedoel? En dat is gewoon lauw. Ja, dat is gewoon super dope. Dus sowieso kijk ik nu anders naar die wedstrijden. Maar het heeft me gewoon verbaasd, man. Het heeft me super veel verbaasd dat ze gewoon echt goed voetbal leveren. Ze kregen wel heel snel een goal tegen. Ja, maar dat was een zondagschot, toch? Die ene was die vrije trap, of niet? Nee, dat was niet de 1-0. Dat was niet de 1-0. Dat was wel een super vrije trap. Wat? Ja, die was echt... Wat? Oh ja. Binnen 3 minuten of zo. Ja. 4 minuten, ja. Ja. Maar dan moet ik zeggen, aan het einde van de wedstrijd worden ze wel echt... Bro. Die buitenspel. Hoe Maar is wacht het even, mogelijk? Was die buitenspel... Bro. Ja, nee, wacht. Die buitenspel was nadat ze die grote kans hebben gehad. Maar die ene kans daarvoor... Dus deels eigen schuld? Kijk, ik ben met deels eigen schuld. Want kijk, Je hebt het daarvoor al kunnen beslissen. ja, doe normaal, man. Geef die bal gewoon naar de zijkant, broski. Je bent geen Batman. Doe even normaal, bro. Je wil die guy... Nee, bro. Het is al lauw als jullie naar WK... Als jullie als team naar WK gaan... Bro, jullie worden allemaal, zeg maar, gehuldigd als ja. Dat is gewoon één moment... Ja. Dat je gewoon denkt van... Ai. Hier, neefie. We in this together. Bam. En wat ik ook mooi vond van dat moment, is toen hij op de goal afging, zag je heel die bank. Iedereen was al daar. We zijn ready. Het is daar. Het is Die daar. bal tegen die keeper, die bal, je ziet iedereen helemaal... Ja, is emotie. Snap je wat ik bedoel? Is emotie. En daarna kwam die buitenspelgoal, die 100% geen buitenspel was. Hoe is het mogelijk dat je een WK-kwalificatie speelt En er is... en er is geen VAR? Bro, dat is gewoon een ching competitievervalsing. Ching? Ja. Nou, groot dan. Ja. Want het is competitievervalsing. Want kijk, Ze hebben die grensrechten bijna... Nee, maar- skip dat. We gaan nu gewoon FIFA. Tag FIFA ook. Tag FIFA. Hoe heet die man van FIFA? Die kale? In ieder geval, tag hem. Infantino. Tag hem. Het is competitievervalsing, bro. Want in dezelfde kwalificatie zijn er bepaalde wedstrijden die wel VAR hebben. In dezelfde kwalificatiereeks zijn er bepaalde wedstrijden waar wel een VAR is. En, Die game, ja. en waar eentje niet is. Een belangrijke game ook. Bro, dit is de nummer 1. Is de nummer 1, bro. Ja, ik hoor je. Er moet een VAR daar zijn. Ik hoor je, man. Als je dan zeg maar momenten kiest van VAR, dat is een moment. Bro, dat moet VAR zijn. Die mensen kunnen voor het eerst van hun leven kunnen ze naar WK. Hoe is daar geen VAR? Het heeft mij ook dwars gezeten. Dat kan niet, bro. Het voelde gewoon alsof ik word bestolen. Ik ben zo boos. Ik denk, WK-kwalificatie, nummer 1 tegen de nummer 3, was het? Of 2? Nummer 3, want Cameroen is 2. Ja, Cameroen is 2. Nummer 3, dus de nummer 1 tot de nummer 3. De nummer 1 kan zich voor het eerst van hun leven kunnen ze zich kwalificeren en er is geen VAR Voor aanwezig. nummer 3 was ook een belangrijke wedstrijd. Voor wie? Voor Libië. Voor Libië, juist. Dus het is een bro. Het is een 100% wedstrijd. Ja. Daar moet VAR bij zijn. Dat kan niet. Dat is competitievervalsing, bro. Ik noem dat echt een competitievervalsing. CONCACAF was wel... CONCACAF, waar? Cura, wat? Toen weet ik van. Maar we komen dadelijk op Cura. Ik parkeer. Zie! Maar voordat we naar Su gaan, Cabo kan het morgen maandag. Ah ja, wel maar afmaken. Chintori, je moet. Tegen de laatste plaats, toch? Laatste Je plaats. moet. Volksfeest. Je moet. De vissa. Lopen. We gaan het lopen, hè? Kachoepen, alles. Het gaat werken. Ik ben daar. Marca gaat een mini-documentaire maken. Ja? De krant van Spanje, Marca. Ja. Van Cabo. Van Cabo. Super Ja, dope. leuk. Super dope. Maar het gaat sowieso een ding worden. Super Dus, dope. weet je, het is echt mooi voor ze. Hey, wat? Ik ben daar. Ik ben in Let's West, go. nee. Let's Ik go. ben in Shout-out West. naar Cabo, man. Shout-out naar Cabo. 100%. Su. Vorige keer zei ik dat die eerste game... ik had alleen die eerste game gekeken van hen. Had je gekeken tegen Guatemala? Ja, man. Ik heb nu podcast, bro. Ik moet kijken. Oké, maar je never know, weet je. Ik bedoel- Je kan ook gewoon, ja. Nee. Ik moet kijken nu. En Ik vind ze hebben gedomineerd. ze hebben lauw Ze gespeeld. speelden goed. Ze hebben lauw gespeeld. Alleen als we gelijk kritisch moeten zijn, Je moet benutten. juist. Je moet benutten. En Je moet kent- jezelf benutten. Je kent de voetbalwet. Als jij zelf Als je het zelf balletje niet in de juist. netjes hebt, 100%. Dus kijk, die gelijkspel is... vooral de manier waarop Haps wou een fake shot geven achterin. Gaat fout. Voorzet wordt gegeven. CV wil het met zijn borst. Ik weet niet wat de bedoeling was.
Nee, kijk, weet je, shit, in voetbal gebeurt veel. Ja, nee, Op ja, split ja, second. ja, Kijk, ja, bal ja. komt op zijn borst, die spits van Guatemala dacht, wat? Ganga! Etienne Fase, Groningen, weet ik veel, goede trap. Ik ga hem prikken. En hij prikt. En dan is het toch wel mooi dat ze in de blessuretijd, diep in de blessuretijd, Ja. dat ze alsnog de 1-1 maken. Ja, Alleen- maar dat is verdiend dan. Ja. Maar ik wil een shout-out geven, man. Zelf hoe ik een shout-out heb gegeven bij Cabo. Sherry is niet normaal, bro. Yusuf, hè? Dat is geen mens. Leeftijd ook. Dat is geen mens, bro. Er wordt gevoetbald. Dat is geen mens. Je ziet de aannames, Hij je ziet de rust. Leg ze weg ook. Je ziet de overzicht. Je ziet gewoon zeg maar dat hij nadenkt over een paas. Dus zijn eerste paas heeft al gevolgen voor de derde actie, zeg maar. Het Maar proces. van iemand anders, die niet eens van hem. Snap je wat ik bedoel? Dus dat is één simpele paas opent een hele andere tory aan de andere kant. Hij verzorgt gelijk het proces. Margaret. Hij heet Margaret, toch? Ja, Go Ahead Eagles. Ik fok met hem, man. Ik Vervelend, hè? Vervelend, hè? Ja, ik fok met hem. Opzoeken. Ik fok met hem. Gewoon gaan. Aanname, chill. Je toch? Zoeken, lichaamstaal. Gaat het niet? Einde spang. Haal eruit. Ik sta wel weer breed. Ik sta breed. Domineren weer. Bang. Atero weer. Ja, Leuk, toch? hè? Leuk, hè? De eerste game vond ik hem... maar Je hebt het gezien. ja. Ja. Ja, super dope. Super dope. Dus ja, gewoon jammer, man. Jammer, man. Want nu, ja, wel goed dat ze het uiteindelijk gelijk maken in de blessuretijd. Maar nu hebben ze Panama uit. En dat is een van de lastigste potjes in die pool. En ze staan gelijk. Ze hebben wel een betere Maar ze staan doelsaldo. eerste toch? Gelijk met Panama. Allebei 5 punten. Nee, volgens mij ja, allebei 5 punten. En Dinges is daar net onder. El Salvador. Ja, volgens mij. ja, Salvador ook. El Salvador, 3 punten. 3 punten. Dus daar is nog alles open. Ja, alles open. Gelijk spelen, Salvador wint. Ah, joh. En Panama nipt gewoon bij El Salvador ook. Dus nu, zijn ze, en nu heb je Panama-Su. Dus die spelen woensdagnacht om 3 uur. Cura speelt iets eerder. Nee, dope. Panama. Dus achter elkaar. Dus, Dus ook een hele belangrijke wedstrijd, man. nee, dope, man. Hopelijk met VAR. Hey. Getsie daddy. Ik denk het wel. Maar goed, shout-out naar Su. Nee, ik fok hem mee, man. het, Ze was super... Jammer. Jammer Ja. dat ze gelijk hebben gespeeld. Ja, want je bent de bovenliggende partij Juist, in de wedstrijd je geweest. hebt gewoon gedomineerd heel die game, dus je had eigenlijk gewoon moeten winnen. Eens. Super lauw spel. Sherry, niet normaal, dat is geen mens. Ja, nu gewoon op naar die laatste game. Maar gewoon. Ik denk wel dat ze wat kunnen doen tegen Panama. Hele man, leuke bro. selectie ook, hoor. Dus het gaat wel... Panama, je denkt dat ze kunnen Panama pakken? Ik denk het wel. Alleen het is een lastige pot, hoor. Want Panama moet ook. En ze zijn thuis, weet je, thuisvoordeel. Dat is ook gewoon een grote... Het wankelt, hè? Ja, het is gewoon 50-50 game, Ja. maar gewoon. Ja. Ja? Ja. Als je nu moet kiezen, zeg maar. Ik denk toch wel Su. Ja? Toch wel. Toch wel. Tegen Panama of Ja. WK? Voor het WK bedoel je of voor die wedstrijd? Nee, voor die game, voor die game. Su. Ja? Su. Alleen ja, wat hij zegt, als het een gelijkspel wordt, El Salvador wint, dan wordt het weer een andere... Maar daarna moet je weer tegen El Salvador, toch? Jee. Maar maakt niet uit, nu komen ze naar Su, toch? Naar Su, ja. En ik zeg je eerlijk, mensen die niet vergeten, zijn Surinamers. Hoe ze die mensen hebben behandeld daar in El Salvador. Ja, maar die allemaal bieden een speaker, hè? Ja, wat deed hij? Luister, hier behandelen we iedereen met respect. Dit, dat. Laten we rustig blijven. Hij in die speaker is low. die Kriolen. Ze moeten naar Su gaan, hè? Onze maatjes in de bossen. Je weet de stads. Moeder natuur dingen. Je weet toch, de echte Surinamers. Die denken niet na, denk ik hoor. Die kan je niet met een microfoontje even chillen, zeg maar. Dat wordt een andere Snap rijbaan. je? Ja. En ik wil het niet, zeg maar, je weet toch, voeren. Dus als jullie, je weet toch, het geliefd, behandel die mensen gewoon met respect. Geen slecht met slecht behandelen. Ja. Maar gewoon, ja, hoe ik Surinamers ken, Surinamers zijn ook niet barkie, bro. Dus je weet toch? En ze vergeten niet, je weet toch, dus. Eens. Ja, shout-out naar Su, man. Laten we even kort Indonesië. Jammer, man. Heel jammer. Dus nu kunnen ze niet meer? Nee. Het is echt... Broeien? Ik heb gekeken. Irak is ook niet echt om een huis, weet je, te schrijven, weet je. Het was geen hoogstaande wedstrijd. Die game, ik zeg je eerlijk, die game heb ik niet gekeken. Indonesië was eerste helft oké. Wat kleine prikkels gegeven. Tweede helft was Irak opeens veel beter. En toen ja, het was echt zo'n wedstrijd dat ja, kon beide kanten opvallen. En toevallig een speler van FC Utrecht scoort. En Wie dan? ik ben zijn naam kwijt. Maar ik begreep dat de speler was van de gelijk even Eredivisie. kijken.
Speler van FC Utrecht. Een mooie schot, afstandsschot. Verhoek. Indonesië kan wel druk. Irak verdient gewonnen? Op basis van tweede helft wel. Indonesië heeft tweede helft te weinig, Oké. te weinig afgemaakt. Op basis van de hele wedstrijd? Indonesië heeft te weinig gecreëerd in Ja? mijn optiek. Ja. Dat is toch Irak Ja, gewoon. toch Irak. Alleen ja, je vindt het vervelend, want ja, Ja, Kluivert, weet je. petje. Hij is nu de gebeten hond en onze producer zegt het al net, die man wordt aan alle kanten gekoud. Patrick oud, Patrick dit, maar ja, hij zegt het ook net, kijk, als je als bondscoach naar een land moet gaan, ze verwachten gelijk, jij gaat het team naar het WK Ja, maar brengen. broski, kijk. Wat heeft het land gedaan voordat die bondscoach daar was gekomen? Daarom is het een Je proces. moet ook die nuchterheid moet je Juist, ook hebben. want dat je hebben ze weet niet. Die passie is daar zo used in Indonesië. Nee, maar oké, dan moesten ze eerder investeren in een nationale team. Want als je zoveel passie hebt, maar Ja. niks hebt geïnvesteerd qua, zeg maar, niks ervoor hebt niet ervoor hebt gezorgd dat er spelers komen die jouw team naar boven kan brengen, dan wat praten we dan? Wat praten we? Dan, wat, Zijn voornaam is Zidane, zijn achternaam. Ik weet niet hoe dat Iqbal? Iqbal. Zidane. Iqbal. Zidane. Oké, ja, het geprikt man. Dus, Ja? Nee, maar ja, Indonesië moet gewoon normaal doen. Patrick is geen goochelaar. Heel veel geld terug geïnvesteerd. Ja, oké. Dus omdat laat, je het blijkbaar. nu Te laat, te hebt laat. gedaan, Te laat. omdat nu die mogelijkheid was om naar WK te gaan, heb je nu ineens geld geïnvesteerd en dan, wauw. Dat gaat niet. Hoeveel wedstrijden was het? 20 wedstrijden? 8 gewonnen. 20 wedstrijden, 7 gewonnen, 5 gelijk en 8 verloren. zijn geen beste Ja, statistieken. maar broer, het is geen lauwe selectie waarschijnlijk. Hij heeft Dix en zo, toch? Ja. Oké, wie? Verdonk, Jonatas van Utrecht, die goed was ingevallen tegen Feyenoord. Ja, dat was eigenlijk een beetje. Snap je? Dus, wat wil je daarmee doen? Ja. Kijk, het is wel leuk. Snap je? Het is wel leuk allemaal, maar het gaat niet zo. Het gaat niet. Voetbal, jammer genoeg, voetbal gaat niet zo. Snap je? Dus, ik denk, het zal niet lang duren dat een bericht komt dat Patrick Nou goed. Hij heeft toch zijn money gekregen of niet? denk, Ja. sowieso goede money gepakt. Dus, Zijn zoontjes doen het lekker, hij heeft zijn money gepakt. hij Dus is ja, de wat staf, is het? ja. Is het een straf? Nee, Nou, nee maar ja, bro. het is een Shout naar Patrick, bro. Shout naar Dus, Patrick. Niemand kan goochelen, broski. Indonesië kan niet denken van, Eindhoven, we doen dit de eerste keer. En Maar dat dachten ze wel. ja, oké, Met fijn. die staf. Ja, oké. Oké, ja. Ja, maar je moet er ook voor gaan als je de kans Top. hebt. Hè? Zo is het ook. Snap je? Ja, oké, het is leuk, maar Aan het je einde van de moet rit wel logica. realistisch zijn, Je ja, toch, ja, gewoon ja, van- logica. Gewoon het realistisch was- en het was te logica. weinig, Dat kan niet. kwalitatief ook. In één keer gaat dat niet. En vooral niet aan staf. Je toch? Je kan waarschijnlijk gewoon... Je kan beter een lauwere team hebben dan een lauwere staf. Want nu waarschijnlijk jouw staf was lauwer dan jouw team. Kwalitatief ook. Snap je wat ik bedoel? Er waren mannen in jouw staf, je weet toch? Namen. Dat waren boys. Ja, van, ai, nee, dit zijn Bali. Maar nu jouw staf is lauwer dan jouw team. De mensen die het meeste handtekeningen uitdelen is jouw staf. Kluivert. is niet eens je team. Dus je weet toch, wat, je weet toch? Het werkt niet zo. Het werkt niet zo. Jammer genoeg werkt dat niet zo. Snap je? Oké. Snap je? Gaan we die bruggetje maken? Welke brug, man? Brug haal toe. brug haal toe. We gaan naar Cura, man. We gaan naar Cura. Zijn we Cura naar Dice. Cura? Zijn we naar Zuidlijn? Zijn we naar Cura? Bontardi. Bontamu, Dushi, Huevo de Levant. Lekker, man. Ja, lekker, man. Lekker, man. Ze hebben gewonnen, man. Ik moet zeggen, shout-out naar Cura, man. Ik heb genoten, man. Ik heb genoten op basis van qua Genoten genoeg? ja, ik zeg eerlijk, ik heb echt genoten. Tenminste, als je ook zag de omgeving, de stadion. Oh, nee, kijk, de sfeer. Die brassband, die brassband liep ook lekker, hè? Hey. Ik hoorde hem op achtergrond, ja. Het liep, het was aanwezig. Lekker, man. Nee, kijk, als we praten... Maar kijk, het was ook een lauwe dag. Snap je? Het was ook gewoon een lauwe dag. 10-10. Snap je? Een lauwe dag voor Cura. Dus vanaf in de ochtend ben je al bezig met, je weet toch, met 10-10. Je gaat naar Punda. Je weet toch, het leeft. Je weet toch, snap je? Iedereen is vrij, het leeft allemaal. Uitverkocht. 10.000 mensen ineens in het stadion. Snap je? Hey. Candela. Dat was voor het eerst dat ik naar een Tory keek en ik dacht gewoon, ik heb wel iets gemist. Je weet toch? Ik had daar wel wat bij willen zijn. Mooie tory. Snap je? Iets was daar. Iets was daar! Iets was daar. Heeft hij wat gedaan voor sideline of voor niks? Gewoon chillen. Jeetje Hij- mine zeg. Gewoon Wat fan een- zijn. Gewoon fan? Nee, maar ja, pak even een camera, doe iets joh. Je weet toch? Je loopt die mensen helemaal dood te maken met honkballen en zo. Praat om met rare dingen tegen die mensen. Niemand kan van mij winnen. Dit, dat. Doe even, je toch? Hij was daar als fan. Ik denk dat hij heeft genoten. Maar goed, Shout-out naar Icho, shout-out man. naar Icho. Ja man. Ehm, Maar je hebt genoten. ik Je heb hebt genoten. Wat vond je van de eerste 11? De eerste 11? Ja, de opstelling.
Wetende van de schorsingen, blessures. Verrassend eerst. Mhm. Want ik dacht toch... Want ik had... Kijk, je hebt informaties die leaken en shit. Je hebt toch? Je hebt informaties die leaken, dus je weet zeg maar, je hoort namen van nee, dit is die, dit, dat. Ik denk dit. Ik denk dit, ik hoor denk dit. dit. Die, vanaf in de training had ik al gehoord van dat van mensen die naar training gingen kijken dat Bazoer had al pijntjes. Sontje was ook van de training weggelopen. Hansen. Ja, was ook van de training weggelopen. Ja, dat was ook Noslin had ook iets, maar die had zich Leandro. En... Dus geen soepele eindtraining. Nee, dus dat was al spanning van Sam, wie gaat spelen. Sorry nog? Floranus geschorst. Floranus, maar dat wisten we al, zeg maar. Dus, Sean geblesseerd. snap je? Dus, fucker. Discotheek daar buiten, weet je toch? Ja, dus, je weet toch? Dus het was al spannend. Het was al spannend. Daar naartoe. En daarna krijg je die 11. Je krijgt die 11 doorgestuurd. Je ziet, oké, Rome. Ja, begrijpelijk. Rechts Sambo. Gary was voor mij een verrassing. Want ik dacht toch wel, zeg maar, van oké, iedereen wist wel dat Bazoer een pijntje had. Maar ik dacht toch wel dat gewoon Bazoer zou spelen. Maar als Bazoer niet zou spelen, had je dan bijvoorbeeld van Eima eerder verwacht dan Gary? Of een andere alternatief daar, op die plek? Dat is een hele goede vraag. Vanuit jouw optiek, hè? Dus, Ja. Toch wel. Ja? Toch wel. Op basis van ze... Op basis van wat hij de afgelopen games had gedaan. Qua prestatie. Toch wel. Dus een Gary was voor mij een beetje... Ik dacht dat Gary wel links zou spelen. Oké. Dus in plaats van Brenet. Dus ik had hem wel in mijn 11. Ja. In mijn fictieve 11 had ik hem wel. Alleen niet recht centraal. Maar niet recht centraal. Oké. Snap je? Dus, Gary. Obese, daar hadden we het vorige week over gehad. Dus ja, je weet toch? Ja. Hij stond er. Ja. Hij stond er. En, Brenet links. Brenet links. Middenveld. Mag ik ook weer een shout-out geven naar Juninho. Goeie wedstrijd. Goeie gimma. Snap je? Zo ben ik ook weer wel. Snap je? Snap je? Zo ben ik ook weer wel. Junta, we komen denk ik dadelijk op de details. Heerlijk. Ja. En wat ik geloof, kijk, waarom het waarschijnlijk... Want kijk, waarschijnlijk doet hij niet veel anders. Hij doet niet veel anders, maar hij heeft volgens mij een kleine aanpassing gemaakt. En die ene kleine aanpassing is, hij gunt gewoon iets sneller die bal. Hij gunt een ander gewoon iets sneller die In bal. plaats van, ik moet even laten zien Snap dat je? ik iets kan doen Snap met je? de bal. Want Ja, kijk eens. bro, je bent nodig in die selectie. Je bent nodig, je bent een goede voetballer, je bent super tranga. Maar die hero ball, dat werkte gewoon niet. Snap je wat ik bedoel? En dan kan je zeggen bijvoorbeeld, ja, hij probeert te graag. Is allemaal lauw. Dat betekent dat mentaal zit het goed. Ja. Maar je moet ook zeg maar gewoon kunnen terugschakelen en je weet toch, naar jezelf kunnen kijken van oké, Terug naar de basis. timer. Ja, Je weet ja, toch? ja, ja. Shit, ik heb 5 keer een actie gemaakt, alle 5 keer ging mis. Snap Laten je? we die 6e keer Laten we die even 6e keer skippen, gewoon opzij passen. Ja. En sinds Bermuda, Tranga man, Bermuda was hij ernaast, naast de Donny, maar speelden we met een Donny? Voor mijn gevoel speelden we niet met een Donny. Juninho, toch? Nee, want Hij- ik zag hem meer aan de Nee, ja, zijkant. klopt. Ik zag hem meer aan de Uitwijken. Hij was zijkant. aan het juist. uitwijken, maar op papier stond hij op Donny. Maar Want ja, Livano, die kwam ook heel vaak ja. zeg maar daar in die... Sorry voor die mensen die niet weten. Sorry? Maar 10. Ja, gewoon 10. 10, ja. Ja, Donny, we zeggen Donny. Ja. Come on, man. Centrale, We got a young audience, man. centrale middenvelder met de punt naar voren. We got a young audience. Donny. Ja. Donny, pak die Donny. Maar wat je zegt, Livano komt vaak in die ruimte. Snap in. je? Livano kwam ook daar. Dus we speelden niet echt met een team, zeg maar. Dus, Maar je hebt het Ik over, weet niet. je hebt het over shout-out. Leandro Bacuna ook heel ja maar kijk, degelijk. dat is... Gebalanceerd. Ja maar bro, is altijd zo. Ja, maar het mag weer 100%, gezegd worden. 100%, mag gezegd worden. Hij Mag staat gezegd er, weet je, worden, ja. simpel balletjes links, Ja, rechts. mag gezegd Niet worden. geforceerd een Ja. crosspaas willen Ja, geven. Dus ja, shout-out aan die man ook. ja. Junta, extra junta, rennen, vechten, strijdlust op het middenveld, 100%. Snap je? Je hebt gelijk. Omdat het een normaal is, maakt het niet minder, zeg maar. Juist. Het wel zijn bij hem, hè?
Ja, Ja. toch wel. De strijd, de rust. Kijk, Bazoer was er niet bij. Dus je gaat al gelijk kijken, oké, wie brengt rust? Snap wat ik bedoel? Snap je? Dus Laten we verder gaan over de opstelling. De voorhoede spelers. voorhoede, Livano, ja, hebben we even kort hebben Ja. we doorgenomen. goede goal. Ook vond ik ook, zeg maar, dat hij wat zorgvuldiger was in deze wedstrijd. Maar normaal gesproken zag ik niet echt... Normaal gesproken zag ik alleen maar verdedigende dingen van hem op het middenveld. Niet zijn toegevoegde waarde in de Snap je? En aanval. niet, zeg maar, je toch aanvallend dat hij echt wat Ja, opleverde. Dus vond ik ook gewoon dope. Ja. Dus middenveld, het middenveld was gewoon oké. Ja. Voorhoede, Margarita, ja. Hij kwam wel vaak in de 1-op-1, hè? Ja, maar... Hij kwam vaak in de 1-op-1, dus hij had echt de mogelijkheid om zijn ding te gaan doen daar. Ja, maar... Ja, je hebt een bloodklad daar. Ja, maar iedereen had een bladklad tegenover Ja, maar ik zeg, maar als je een van je kwaliteiten 1-op-1, dan moet je wel iets... Ja, daar kwam wel Kijk, assist broer, hij uit. had De assist lauwe kwam eruit. aanname. Nee, voorassist. Geen assist. Ja, voor assist, sorry. Hij had een lauwe aanname. Het begon daar wel. Snap je? Uit lauwe aannames, dit, dat. Maar voor Maar mij, voor zijn doen, ja, oké. Voor mij is het gewoon meer van, oké, ik wil gewoon iets meer rendement van die man, bro. Ik wil gewoon iets meer rendement van hem. Want broer, je acties zijn gewoon trangen. Je hart is super groot. Dus daar kan ik je ook wel gewoon props voor geven. Want ik zou je zeggen van als het iets bij 4 keer niet lukt, bij de 5e keer ga ik even nadenken van oké, moet ik wat anders doen? Deze man heeft scheid. Hij gaat door tot Donnie. Snap je? Dus ja, bro. Tot 10. Ja. Hij gaat door tot de 10e keer. Dus dat is ook wel weer een kwaliteit. Snap je wat ik bedoel? Dus hij laat zich niet uit een wedstrijd halen. Dus kijk, hij doet het nu gewoon zo erg dat ik nu gewoon een positieve tory zeg maar erachter zoek. Je gaat een draai eraan geven van, hey, dit is toch Ja, wel van, trauma. Juist, ja, van oké, dat is dan ook maar gewoon een kwaliteit. Snap je wat ik bedoel? Dus Ja, je moet er hard voor hebben, broski. Ja, Want ja, bro, Lamine Yamal had zelfs een bal zeg maar, eruit. Deze man had die... Bro, deze man had die bal niet eruit. Hij gaat voor die 1-op-1. Snap je wat ik bedoel? En ja, oké. Deze game had hij een voorassist. Onzichtbaar. onzichtbaar. Maar ik vond wel, als hij opeens de bal had of zo, zag je wel van, hé. Broer, het is Sontje Hansen. Ja, maar het mag gezegd worden, want 100. hij heeft niet veel gedaan. Ja. Hij heeft zijn debuut gemaakt, maar je zag wel als hij de bal had van, hé, oké, nou bon. Maar hij voelde zich ook niet lekker, toch? Voelde zich ook niet... Nee, Snap je? Dus... daarom ook in de rust die wissel. Ja, man. Ja? Een team vol verband. Iedereen Ja, is zo hier. die ziekenboeg. Ja, toch? Ja, lappenmand. Zoals we het noemen in Nederland. De lappenmand. Waar kom je met die woorden vandaan? Dus, als Lappenmand. heel de team blessa is, dan gaat de Lappenmand. lappenmand eromheen. Locadia Spitta. Je beste spits, broski. Hij heeft zijn ding gedaan. Producer, heb je gekeken? Hij, Was het wat ik zei vorige keer? Oké. bal vast. Ik moet wel zeggen, waar we het net over hadden qua aansluiting van het middenveld, vond ik wel in mindere mate, maar je zag wel dat hij... Broski, die man had 2 man bezig. Ja, daarom. 2 boys. 2 boys van 2,20 meter. Houdt ze bezig, houdt de bal vast. Bonken, bro. Hij werkt. Snap je? Hij is bezig geweest. Welke speler kan dat doen in jouw selectie? Castaneer zou het kunnen, want Castaneer is ook een Big man. beton. Die man is ook, je weet toch, super sterk. Maar, ja bro, het is gewoon je beste spits die je hebt, broski. Ja, Nee, maar dat- kijk, wacht, timer. Want, ik heb ook op de rechtsbackspositie gestaan wel eens. Soms krijg je gewoon iemand tegenover je, bro. Soms krijg je iemand tegenover jou. Je moet gewoon inleveren. Nou, snap je wat ik bedoel? Is goed zo. Bro, die man kan gewoon meedoen met de Usain Bolt. Hè? Campbell. Hij kan gewoon meedoen gewoon met de 100 meter sprint. Allebei de flanken. Ja, maar die andere, Maar zeg mij dan nu, als je rechtsback bent geweest, hoe ga je om met zo'n tegenstander? Broski, kijk. Kort, afstand, Bro, 1 het maakt niet meter af. uit. Het maakt niet uit. Het maakt niet uit. Zie je niet wat ze moesten doen? Zie je niet wat ze moesten doen, zeg maar, van... waarom kom je zo bash in die... Jeetje mina, zeg. Ja, denk het Kano. Oké. Nou. Shout-out. Ja, kom gelijk groeten, want dan weten ze het op zijn minst, zeg maar, wie het is. Maar nu lijkt het, zeg maar... En niet met je slippers in die camera, want...
Thanks man. Super Deze dope. dag. Komt er nou harder zie? Oké, alright. Dus, kijk, soms krijg je gewoon tegenover, iemand die tegenover jou is, broski. Bro, give in. Snap je? Zie je niet wat ik heb gedaan. Kentje Goree gewoon erbij gezet, want help die man gewoon af en toe. Help die man af en toe. Zou dat jouw aanpak zijn? Om Brenet te redden? Want Goree, ik zeg eerlijk, Goree toen die inviel, totdat ze... Papimento, por me que linken zijn goal. Daarvoor, chips. Ja, eerlijk is eerlijk. Bal gaat uit, trippel naar binnen, balverlies. Je zag op een gegeven moment zelfs Juninho van... Voor wie speelt hij? Voor wie speelt... Tot aan zijn goal. Goeie goal. Nee, maar kijk, wat ik zag is gewoon... Die man kwam daar gewoon voor zijn verdedigende kwaliteiten. Om iets meer, zeg maar, een soort van een beetje grip te zetten aan die kant. Snap je wat ik bedoel? Maar had Brenet tweede helft dan meer grip op die Campbell? Nee, broer, hoe? Bro, die man kon meedoen met een 100 meter sprint zonder warming-up, broski. Die was man echt is vervelend. super snel. echt vervelend. Super snel. En Brenet wordt ook gezegd dat hij snel is. Snap je? Dus, ja bro, kijk. Soms spelen mensen slecht. Verdedigers, soms zijn verdedigers gewoon een slechte wedstrijd. Slechte dag. Dit was gewoon niet een gimma voor Brenet, want jouw tegenstander was gewoon iemand die gewoon super snel is. Het is niet eens dat die man zo erg was. Nee. Die man is gewoon super snel. En juist die mensen die niet zeg maar zo... Dat je ze niet kan peilen. Dus kijk, die man heeft twee dingen wat gewoon super fucked up is. Je kan hem niet peilen en hij is super snel. Dus hoe ga je zo iemand verdedigen, bro? Snap je? Je kan zo iemand bijna niet verdedigen. Want je hebt eigenlijk geen alternatief hè, als Brenet wegvalt. Wie zou je daar zetten? Zie Brenet Keifel. Maar Gadi speelde centraal. Ja, dan zou je Van Eyma brengen. Ja, of Van Eyma brengen. precies, Ja, Van Eyma. Op die fiets, ja. Ja, Van Eyma brengen dan. Dat zou een plan B zijn. Van Eyma brengen dan. Maar uiteindelijk hij heeft zich geprobeerd vast te bijten in die Mr. Campbell bloodclot. Want we hebben shout-out gegeven aan allemaal spelers. Een shout-out voor jou. Voor Cura. Wie geeft je shout-out Cura? Gary. Ja? Waarom geef je Ja. Gadi? Shout-out. Ik denk dat jij dat Nee, prima kan verwoorden. nee. Kijk, Gary, ik zeg je eerlijk. Hij stond zijn mannetje terwijl iemand naast hem stond die op papier eigenlijk in de opbouw de leiding moet nemen. Die eigenlijk, ik denk dat je het net in de voorprogramma dat je liet zien van, maar wacht even. Ja, maar bro, kijk. Mijn theorie is... ja, maar kijk, mijn theorie is gewoon... Je komt Ik van heb PSV. niks. Je komt van Ik PSV. heb niks tegen Armando, bro. Obispo, ja? Dat is voor de mensen die weten Obispo. wie Ik heb Armando is. niks tegen Obispo. Obispo is een speler die supergoed is. Een goede verdediger. BVO-verdediger. Landskampioen. Landskampioen. Speelt Champions League. Champions League. You're high. Ja, You're high. You ain't gonna do that je kan voetballen. on the free. No. You're high. Maar... Wat ik de vorige keer zei was van... Ik zie niet, zeg maar, waarom hij erin moet komen en Van Eyma eruit moet. Want Van Eyma had gewoon supergoed gespeeld als een Gimma's. Op de linker. Het is simpel, voordat je verder gaat. Van Eyma top Os, Obispo PSV. Oké, cool. Ga verder. Ja. Oké, cool. Nu. Wedstrijd begint. Je best voetballende verdediger is uitgeschakeld. Je zet daar Gary. Gary, wat ik heb gezien, dit is wat ik heb gezien, hè? Jouw Gimma. Dit ervaar ik in die Gimma. Ik kijk naar die wedstrijd. De eerste 5 à 7 minuten zie ik zeg maar van oké, we gaan opbouwen. Gary heeft bal, hij geeft Obispo die bal. Obispo kijkt, hij geeft Gary terug. Gary heeft die bal, hij geeft Obispo weer die bal. Van Ga je het fixen? Obispo kijkt, Obispo geeft terug. Dus ik kijk al naar die Tory van. Wie gaat die initiatief nemen? Jij toch? Toch? Wanneer gaan we naar voren? Wanneer gaan we opbouwen? Wanneer gaan we indribbelen? Jij toch? Er is ruimte. Die man zette, die spits zette niet eens 100% druk. Nee, ze waren een soort van... Want ze gingen chillen. Ja. Ze gingen chillen. Timers, We waren gingen vrede, zeg timeren. maar. We hadden respect getoond aan Curaçao. Van, hey, Noshman, je toch? We hebben jullie zien opbouwen. Ja. Timer. We gaan niet zomaar instappen. Weet je wat in Nederland gebeurt? Breedtespel. En toen? Nu. Ga verder, ja. Gary doet wat ik zie, hè. Nogmaals, wat ik zie. Gary doet.
Oké, nou is maar. Ik doe het wel. Snap je? Ik neem dan de initiatief. Ik ga indribbelen. Bam, breedte paas. Trouwens, even tussendoor. Ik weet niet of er gesproeid was of iets klopt. Jinka heet dat slip. Ik weet niet, rubber. Ze leken onwennig in de Ik zeg beginfase. eerlijk, die veldwijzer is niet zo tranga. Maar heel veel mensen gingen dan op dat moment van wat? Is er gesproeid? Is het te glad? Is het rubber? Is het... Heel veel boys leken onwennig op hun voeten. Gary neemt initiatief, broski. En dan krijg ik het gewoon warm van binnen. Want dan denk ik van, oké, kijk. Maar wat voor warm? Gewoon stresswarm. Ziekelijk. Ik word ziek in mijn hoofd. Want dan denk ik van, oké, wacht, kijk. Iedereen wist dat jij zou gaan spelen. Dus Obispo zou gaan spelen. Waarom is Gary degene die de initiatief moet nemen om te gaan indribbelen? Nadat je hebt gezien dat Gary die initiatief heeft genomen, alsnog doe je het niet. Dus dan ga ik terug naar vorige keer. Op basis van wat wordt er opgesteld? Moet jij dan spelen en Van Eyma niet? Want Van Eyma met zijn verkeerde been bouwt op daar. met zijn verkeerde been dribbelt in. Ja. Snap je wat ik bedoel? Ik hoor je. Dus het was niet vorige keer dat ik gewoon niet wil dat Obispo komt. Bro, ik vind je moest al lang kiezen voor Curaçao. Ja. Nederlandse elftal heeft iets van 15 centrale verdedigers die allemaal in de topleague spelen. Je zal nooit een kans krijgen daar. Tenzij je ook supergoed speelt in Eredivisie en Champions League. Maar je weet toch? Eén dag wel, één dag niet. Snap je? Er zijn mensen in Premier League die zijn gewoon consistent. Snap je wat ik bedoel? Er zijn mensen in Jong Oranje die al jou gepasseerd zijn. Snap je wat ik bedoel? Dus, je weet toch? Je moest al lang al komen. Dus ik vind het super lauw dat hij is gekomen. Maar dan moet je ook laten zien waarom je bent gekomen. Want ik heb nu niet gezien waarom hij is gekomen. Hij was een goede Robin in die Gemma. Naast Gary. Nogmaals, dit is wat ik heb ervaren. Maar toen Bazoer kwam, zag ik gelijk... Terwijl Bazoer, broski. Uit Trinidad. Ik ben hier, papa. Luister, geef mij die bal, maakt niet uit. Hoeveel druk ze zetten, maakt niet uit wie komt. Geef mij die bal. Laat ze komen. Ik kom die bal halen bij Rome. Niet schieten, neef. Geef mij die toch. Geef mij die bal. Pa. Je weet toch? En dan komt nu een grote jongen die in de Champions League speelt. En die gaat op safe spelen. Handrem hoog. Ik kan het niet respecteren. Ik vind het super lauw dat je het hebt gedaan. Ik vind het super lauw dat je bent gekomen. Maar ik vind het een beetje... laat Gary het maar doen. En dan wanneer Gary een foutje maakt... Ja, Gary heeft een foutje gemaakt. Ja, Gary heeft initiatief genomen om te voetballen. Bij Vlaag ook goed, hè? Bro, wat? Ja. Bro! Ja, Die man was supergoed. Ja, man. Die man was supergoed. Maar wat zou dan de reden zijn dat Obispo... Je kan een wedstrijd of safe spelen. Vooral, kijk, Jamaica heeft die ruimte toegelaten om op te bouwen, hè, wat je zegt. Want ik dacht eerst, weet je, kijk, want Jamaica gaat misschien hoog druk zetten. Steve McLaren kent Obispo van PSV, hij heeft ook zijn huiswerk gemaakt. Dus Obispo staat in de basis, we gaan Obispo vastzetten, waardoor Obispo niet kan opbouwen. Ze moeten er wel via Gary. Ja. Maar wat je zegt, Obispo was ook vrij. Chilling. Chilling. Hij was gewoon naast die man aan het chillen gewoon. Tuurlijk heeft hij zijn verdedigende takken gedaan. Ja, Snap je wat ik bedoel? instappen. Tuurlijk. Maar wat heeft hij nou gedaan In de opbouw. wat Van Eyma niet kon doen? In Anosta. Alweer. Voor onze criticus hier vanuit Cura Oog. Alweer. Eens of niet? Verdedigen, geen klacht. Maar hij zit die doelpunt, de afgekeurde doelpunt van Jamaica. Van Jamaica. Je kon rugdekking geven, maar ik ga het niet zeggen. Bro, je weet Maar toch? die vaarmoment is... Nee, dat is goed. Dat is gewoon goed. Ja, nee, wat is het? Het is gewoon goed hoor. Ja, oké. Tuurlijk, maar- want die man was in buitenspel. Ja. Die man was in buitenspel en hij zette een blok. Ja, klopt. Snap je? Hij zette een ja. blok vanuit buitenspel. Dus je had benefit vanuit een buitenspelpositie. Dus was Ja, gewoon oké, goed. Was gewoon een goede vartmoment. Snap je wat ik bedoel? Wat ook Cabo kon helpen. Maar ja, nogmaals. Ja. Snap je? Dus, maar ja bro, ik vind het gewoon lauw. Bro, echt waar. Ik vind het super lauw dat Armando erbij is. Armando Obispo erbij is. Maar dan wil ik wel een Armando Obispo zien, zeg maar. Dat Initiatief toont. Die gewoon laat zien van, Hey, ik kom uit de Eredivisie, ik speel Champions League, et cetera. Hey, Ik toch? kom hier, ik ga de opbouw Amen. verrichten. Gary. Nog Amen. steeds. Nee, maar ook om en om. Ja. Want waarom selecteer je, of
is een linker, een centrale Linkspoot op links, ja. linkspoot op links en Ja. een rechtspoot op rechts. Waarom? Om allebei de kanten op te bouwen. Ah, wel, waarom gaat het alleen voor je de rechterkant? Snap je wat ik bedoel? Ja, ik hoor je. Dat is gewoon die theorie, maar Volgende keer maar tegen Trinidad. volgende keer met Trinidad. Afsluiten, denk je? Ik denk gewoon, kijk, en dit vind ik weer jammer. Dit vind ik weer jammer, want kijk, nu, omdat ze zo hebben gespeeld, omdat het zeg maar 2-0 ook is gebleven, omdat die man PSV speelt, dit kan hem niet eruit halen. Maar gaat hij het omgooien nu, denk je? Nee, hij kan hem niet eruit halen, broski. Snap je? Maar wie gaat wel geslachtofferd worden, denk ik. Als Bazoer gewoon fit is voor die game tegen Trinidad, gaat Gary gewoon weer naar de bank, denk ik, bro. Terwijl dat, zeg maar, degene wel was die initiatief ging tonen. Op een model van, ja, maar dat hadden we zo afgesproken. Dat hadden we zo afgesproken, Ja. dat Obispo gewoon rustig doet en de rechtercentrale gewoon Tranga doet. Want wanneer Bazoer terugkomt, is precies de same shit. Ja, ik hoor je. Hij hoeft niet te gaan opbouwen als Obispo dan komt. Voor Rams komt terug, dan die kan ook opbouwen. Maar nee, Brenet gaat gewoon naar de bank, bro. Je weet toch? Bro, wat ik heb begrepen, Floranus is eerst op de wedstrijdformulier, bro. Dat is wat ik heb begrepen. Die man, je weet toch? En, ja, bro. Ik heb geen minpunten echt over hem. Tuurlijk, de grootste minpunt is dat hij rechtsbenig is op een linksbackpositie. Maar ja, bro, hij heeft het al Vaak jaren eigenlijk al ingevuld. Spelen, ja. Snap je? Ze hebben Adjani daar geprobeerd. Denk ik dat ze hem te verlicht vonden daar. Maar ja. Ik denk, ja bro, nu Obispo gaat er nooit meer uit. Hij gaat er nooit meer uit. En als we even kort onze eigen toelichting, zeg maar wat we toen in de vorige aflevering zeiden van, we denken dat ze het niet gaan halen, we hopen het. Staan we daar nu wat anders Nee, in? bro, jij zei nee. Ik zei nee. I'm a snitch, joh. Ik zei nee. Ja, Jij zei nee. Ik zei nee. Ik zei ik hoop het. Jij toch? En ik hoop het gewoon nog steeds. Al Want ben ik wel van mening, ik heb het net even met producers erover gehad, Jamaica uit wordt een finale des doods. Ja, maar als je die 2 games hierna gewoon wint. Nee, je hebt ja, maar Jamaica uit moet je winnen. Hè? Dat is waar ik het op doe. Ja, maar deze... Kijk, weten... Ik weet niet of Jamaica moet ook gewoon deze 2 games... Ze moeten allebei. moet ook nog winnen. En daarom snap je? kijk ik naar uit, Dus- Curaçao uit bij Jamaica. Dat is echt die gimma, want het is een hele andere... Laat Curaçao eerst deze 2 games. Gewoon tegen deze Trinidad, slechte teams. Want ze zijn gewoon slechte teams. Laat ze is- gewoon ja. tegen deze slechte teams eerst gewoon 6 punten pakken. En dan kan je nog hopen dat Jamaica even een gelijkspel gooit. Dat je op zijn minst een gelijkspel Uit. Je toch uit Ja. bij Jamaica nodig hebt. Wat vond je van Jamaica overigens? Eraf. Minder hè? Ja, man. Al missen ze heel veel spelers, maar goed, dan moet je toch I wel don't iets care. op de mat kunnen leggen, denk Snap je? ik. Ik vond... ja. Tweede helft gingen ze gewoon Een soort van, alles of niets spelen. Ja, ja, bro. ja. Je kan daar helemaal niet onder voetbal. En, oh ja, sorry. Wacht even. Oh ja. Ik vond de 4-3 wel lauw. De 4-3 was gewoon lauw uitgevoerd. 1-4-3-3. Hey, kill. Hey, trainerstermen, maar goed, ik hoor Ja, de 4-3-3. top. Gewoon Is goed. basis, voetbalschool. Gewoon basis. Zoals het Snap hoort. je? Gewoon basis. Wat ik wel er tegenover zeg maar, kan zetten, tegenover mezelf ook, want dat was iets dat ik had ervaren tijdens die game, want ik denk ook na zeg maar, tijdens de game. Van oké, ik zeg dingen, maar dan ga ik ook nadenken. En dan denk ik van, tuurlijk, tegen Jamaica kan het ook wel weer. Waarom? Omdat Jamaica ook op een gegeven moment gewoon respect ging je toch geven. Dus Wat je zei, gelijk van de wedstrijd. Snap je? Dus ze begonnen je toch op geen druk Angstig, zetten. Dus ja. het is makkelijker dan om die 4-3 zeg maar uit te oefenen. Maar en tegen die andere teams, hun hebben scheid. Ja, hun spelen klopt, alles klopt, of niets. klopt. Snap je? Maar dat is Trinidad, dus die wedstrijd komt er ook aan. Snap je dus? Oké. Jij toch? Trinidad. Misschien moet ik niet zeggen dat van oké, ze kunnen geen 4-3 spelen. Je moet ook kijken tegen wie je speelt dan. Ja. Snap je? Tegen wie je speelt en hoe ze spelen. Snap je wat ik bedoel? Want tegen Trinidad als Barca speelt, dan zou het zelfs moeilijk zijn. Want Ja. hun spelen gewoon zonder niks. Je weet toch? Geen gameplan, weet je, Je weet toch, misschien hun hebben gewoon scheid. dicht al, ja. Snap je? Dus zulke dingen vind ik van mijzelf dat ik dan daarop wel kan letten. Maar bro, Curaçao staat 1. Ja. Suriname staat 1. Ja. Cabo staat 1. Ja. Ja, Indonesië helaas. Moro al door.
Morgen is al door. Hey. Het wordt Turkije? echt- Turkije is goed op schema. Ze hebben gewonnen 6-1. Nederland had ook... Hey bro, over Nederland ben je inkomen. Nee toch? Dit is light. maar Dit Turkije- is een light. Dit is een light. Turkije heeft een overwinning geboekt op Bulgarije. Ik weet niet. Ik zag een gek overwinnen. 6-1 Ja, of zo. alleen daarvoor van Spanje hebben ze ook echt. Ja, ja, in Spanje bro. Dus ik weet niet. Maar ja, no Span, Chintori. Maar hey, Misschien via playoffs. Morgen- Suriname, Curaçao en Cabo, allemaal op 1. Dus ja, Hey, dat is. we zijn op reeks, man. Dat is een primeurtje, man. We zijn op reeks. We gaan afsluiten, Wat man, Gil. als, wacht, voordat we gaan afsluiten, is er nog één punt wat Wat? de studio wil aankaarten. Ja. Wat vind jij van de situatie Ihatare? Die nu groen licht krijgt voor Marokko. Verdiend? Ja? Ja, tuurlijk. Als je, je hebt die man niet gewaardeerd, toch? Wanneer jij hem moest waarderen, had je hem niet gewaardeerd. Gaan ze hem... Of Marokko hem gaat selecteren. Ja, dat is punt. Dat is een ander punt. Weet je of hij geselecteerd Ik wordt? denk het wel. Marokko heeft ook een super serieuze selectie, man. Met allemaal mannen. Dat is ook, Maar ik denk het wel. Broer, Ihatare is Ja. een barkie. ja. Ihatare is geen mens. Hij doet het ook goed nu. Danny Buis is goed voor Ja, hem. maar je moet ook een lauwe trainer hebben. soms. Juist. Snap je? Af Je en toe moet- even van, hé, Ja, toch? Je moet een lauwe trainer hebben die in jou gelooft. Dus dat is wel leuk. Oké. Super dope voor hem. Dus ja, dan denk ik dat we alles hebben. Ja, man. Nog een shout-out naar Sideline. Vandaag is mijn cup nog steeds vol. Ja, toch? Shout-out naar mijn cup. is Ja, een goed vorige keer slecht behandeld, man, broski. Ik had de cup, ik moest cup laten zien en zo'n cup was leeg. Jammer, man, bro. Maar mijn cup is het nog niet. We gaan het meemaken. Sowieso heel veel succes naar Cabo, Cura, Suriname. Hopelijk. la sokupi. En dan heb je daarna die Bontardi. Bontari. Hey, yep. It's me! Wie Michael? Hey, shout-out aan jullie allemaal. Dankjewel voor het kijken. Like, Yes. deel, Beetje love. abonneer. Zagaba, kan Beetje love. delen. Ciao. We zijn er, man. It's me! It's me! Be Michael.